Het is ook een beetje op zijn Italiaans, het is een beetje chaotisch. Dus mensen die elkaar roepen. En die mag wel door en die mag niet door. Maar we zullen zeker wel tot op het plein komen. We hebben goede hoop. En hij is niet de enige die de uitvaart van Paus Franciscus graag bij wil wonen. Vele tienduizenden mensen van over de hele wereld zijn naar Rome afgereisd om dit moment mee te maken. Het is natuurlijk voor ons onze grote baas, om zo maar te zeggen. En ik studeer hier aan het Pauselijk Bijbelinstituut. Sowieso zou ik gisteren gewoon weer terug zijn gegaan. De paasvakantie is voorbij. In Rome zijn de universiteiten de week voor en na Pasen dicht. Maar het komt eigenlijk in zoverre goed uit dat ik dan net op tijd nog bij de uitvaart van Paus Franciscus kan zijn. Een beetje een joking guy, dus hij had altijd een grapje bij zich. Was nabij, was betrokken, was persoonlijk. En wist heel goed wat de leer is, waar we voor staan. Dat we ook fouten kunnen maken en toch hoor je erbij. Nederlandisch. Ah, goed, dat kan ja. Ja, dat het heel druk is, maar dat zien we ook ondertussen om ons heen. Internationaal, mensen over de hele wereld. Ik denk in zoverre dat het niet zozeer een treurige situatie zal zijn, maar we zijn vooral dankbaar. Dus eigenlijk tot nu toe mee de priesterschap, ik ken maar één paus, dat is Paus Franciscus. En dat je eigenlijk dan ook na 12 jaar pontificaat er dan bij zijn uitvaart mag zijn, dat maakt me heel dankbaar en dat vind ik heel bijzonder.